In Damwoudt beginnen ze rustig met koffie en gebak. Het fris en bier bloot nog dicht. Het officiële startschot wordt jong toch een bekende boer. Ik voel me zeer vereerd dat ik er als achterhoeker mag doen in Friesland. Wie kan dat zeggen? Hoeveel bus nog heim je steen? Ik zou het net weten. Heel wat. Ik denk een stuk of 30. Is het nou een beetje strijd met de andere kant? Nou, iedereen doet zijn eigen feestje, dat komt op dat. Maar ja, het is wel mooi aan heel veel bus naar Barieren gaan. Even verderop in Damwoudt. Op Westerheen is het de buurtvereniging die het hier voortzit. In Rieptjerk ben ze aan het warm draaien voor de rest van de dag. Alle, je gaan opzetten, jong. Ja, goed zo. Oh, van de holen, man. Links. Dit is 400 meter verderop in Tietjerk. Dit is nog een kwestie van de boerderij. En dan gaan we samen met hem een kar ophellen, die hebben we gekocht. En dan gaan we hem oplossen. Ja, een buisje. Een buisje, ja. Gewoon een kwestie van een boerderij. In Akkeren pakken ze het grut on dit hier. Daar zit dit grote kanon. We doen het elke keer en nog steeds met een heel soort plezier. En ja, je wordt er weer een beetje lied bij. Nou, ja, of lied bij, maar ja, het is gewoon even het knallen. Het is even, je bent al je mijlkoor. De mensen kunnen het dorp komen, al een biertje drinken, even een harde barbecue on. En ja, het is gewoon een hele gezellige dag.